Wat als de dood een persoon is? En wat als wij God zijn? En iedere keer wanneer we niet spannend genoeg zijn, meeslepend genoeg, gelukkig realistisch of goed of kwaad genoeg, wat als de dood dan besluit ons te sluiten in een kast te leggen met andere boeken die hij niet meer zal lezen? En nu heb jij een voorgevoel. Wat als de dood een voorkeur heeft voor tragedies? Je vreest dat je gelijk hebt. Want je hoopt nog op iets moois aan het eind van je leven. Maar je begint ook dat te verliezen. Hoop. En dus, in plaats van hoop, voel je haat voor het leven dat jouw leven schrijft en de dood iets geeft om van te genieten. Want wat nou als je boek oneindig dik is en bestaat uit honderden delen? Maar tegelijkertijd voel je ook schuld. De dood heeft niet alleen iets waarvan hij van houdt. Als geen ander weet jij hoe het is om ergens van te houden. Je hebt de mooiste dingen meegemaakt, daar ben je van overtuigd. Je hebt een mooi leven gehad. Je hebt een goed leven gehad. Je had ambities voor fantasiewerelden die nu niet meer zo stom lijken. Het goede leven, dat heb jij geleefd als je niet let op het enkelvoudige cijfer wat je daaraan koppelt. Je had de tedere hand van je moeder die de niet bestaande plukjes haar uit je gezicht streek. Je had je moeder. Haar boek ligt gesloten in de kast. Je bent ervan overtuigd dat hij niet uitgelezen was. Alleen jij kent de ware betekenis van de liefde. Als een ander weet jij hoe het is om een hart te hebben die klopt omwille van een ander. Toen je voor de eerste keer dacht dat je leven geen nut meer had, toen was je zo verbaasd toen je doorkreeg wat je ongelijk had, zo verbaasd dat je geen ruimte had voor het verdriet en de pijn die je op dat moment had moeten voelen. Je keek slechts toe hoe het brandend hoopje huid in elkaar zakte. En een vreemde smaak in de lucht bracht. En je schouders beefden vanwege de kou in de nacht. En je ogen prikten vanwege de rook die de wind in je gezicht bracht. Je was zo verbaasd onder je hart was het ritme van je, om je borst was het ritme van je hart. En dus voelde je dat het nog nut uit je leven aan het putten was. Bij de tweede keer was je niet meer. Er was genoeg ruimte voor al je taal. Er was geen hindernis die je weerhield van je waarheid. Je hebt het goede leven geleefd. Je gelukkige jaren. Bij de derde pak je de vierde boek. En sprak je direct vanuit je boek de dood aan. Je vroeg hem wanneer het jouw beurt zou zijn. Je vroeg hem waarom de boeken van de mensen links en rechts van je in de kast werden gestopt en jij nog overbleef. Je vroeg hem waarom. Natuurlijk kreeg je geen antwoord, dus ging je eerst al mee zoeken. Maar dood ging je niet de eerste keer. Ook in de tweede of derde keer. Dus waarom nu wel wanneer jij het probeert? Toen jij je hand plaatste op je borst, wat moeilijk ging vanwege het bulkende verband en het licht van je hoofd, toen vormden zich tranen in je ogen omdat je je realiseerde dat je voor een minuscule moment hallucineerde dat er geen ritme was. Iemand is aan het lachen. Ik weet niet of het leven of de dood is, maar iemand is aan het lachen. Alleen jij kent de ware betekenis van de liefde. Als geen ander weet jij hoe het is om een hart te hebben die klopt omwille van een ander. En daarom ben je zo vreselijk in de war. Want het leven schrijft jouw leven. En je bevindt jezelf in een situatie waarin er waarlijk geen deal ziet omwerken of je nu ademt of niet. Je snapt niet hoe ook maar enige vorm van genot kan putten uit het leven dat jij nu leidt. Je snapt niet hoe het interessant is, hoe jij afwacht op het einde van de dag. Je begrijpt niet wat het kan zijn. Alsof er verborgen boodschap zit in het begin van je verhaal. Jij bent vergeten, maar de dood niet. En dus bestaat hij het levenloos van jouw leven te lezen. Totdat jij zal doen waarop hij afwacht. Maar jij weet daar niet van.
Of dit soort pijnlijk is genoeg. Dit gepieker om de tint van je leven. Dat je met schaamte probeert te verbergen. Want je wilt niet dat iemand weet wat jij nu nog doet. Dat je nu nog hoop hebt voor een goed einde. Dat maakt de smart op het gegeven moment. Dus je bent gevallen. Want op het moment dat je borst, is het nooit ophoudend drukken van je hart. En het leven vergeet nooit eens nou op iedere pagina die jij over je schrijft. En de dood, dat weet je nu zeker, die houdt van het tragedie.